ਆਊਟਫਿਟ ਤੇਰੀ ਮੁਟਿਆਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸੂਲੀ ਚਾੜੇ ਆਊਟਫਿਟ ਤੇਰੀ ਮੁਟਿਆਰੇ ਕੋਈ ਅੱਜ ਕਰਾਊ ਕਾਰੇ ਆਊਟਫਿਟ ਤੇਰੀ ਮੁਟਿਆਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸੂਲੀ ਚਾੜੇ ਆਊਟਫਿਟ ਤੇਰੀ ਮੁਟਿਆਰੇ Ha, goeie. Welkom bij Kledinguitleen Balk. Nou ja, wij kregen te jaren dat in Joure de boel stapjes zoeken. Nou ja, wij als toneelvereniging vonden dat eeuwig schande vanzelf. Dat, ja, zij baltje wat begon te rallen. En nou ben we sinds begin juni ben we iepen. En ik ken het ook, zei ze, ik vond een groot succes. Hier we zelfs nooit dacht, ja? Ja, je moest de Sjen. Je kan het zo gek net bedenken of het hingetje. En zo gaat ons voort. Nou, dat was het gewoon net. Dat is gewoon zonde. Ze hebben een unieke collectie daar in Joure. En wij hebben nog, dat is nou mooi, een unieke collectie om vasthouden. Wijlen Johan Huisma hier in Balk, die heeft een hele leuke collectie. Dus die hier ik alle nou ja, hier de mooie pakken van de Christspullen. Ja, die hier ik een heleboel. Die hier ik wel 3.000 stuks. Dus dat hebben we bij elkaar gevoegd. Nou ja, en dan, dan heb je ineens een eigen hobby erbij. Nou, de ene komt gericht, wat dat betreft is het bijna een winkel. De ene komt gericht en het dit verregen en ik eet. En we hebben een keer mooi maken. Ik denk dat 2 vrouwen hier oorloeren omspookt haar. En ze hebben zo'n 8 creaties aan hand en die hebben vreselijke willenhand. Dus ja, het kan alle keer, het maakt het dus niet uit. En volgens mij wordt iedereen weer bij. Het is toch, iedereen wil of een keer een prins wezen, of een prinses wezen, of een beesten pakken. Ja, volgens mij, je mag even een oor wezen. Ik denk dat dat het leukste is.